Goedemorgen. Morgen. Goedemorgen. Vandaag staan we in Waalwijk, in een huis Stukendoren. En we zijn op bezoek bij Danny. Hi. Hoe is het, jongen? Goed man, goed joh. Oké. Ik heb werk gehad, dat werk zo, weet je, dus Oké. een beetje wat je weet vanavond mij iets hebben afgemaakt, zo weet je, dus Oké, dus dat is allemaal, dat is afpleisteren. dus je hebt een rij Ja? en je hebt een bord. Ja. Dus dit is de spachtelpoets, Ja? 2 mm. Ja. En dan moet je zorgen dus dat je het band hebt uitgeraapt. Ja. Uitrapen doe je met een kleine spaknet. Oké. Dat hebben we gisteren gedaan. Oké. Dat laten we dus uit, dat is mooi, een beetje als je naar de inwendige hoek kijkt, Ja. dat het mooi is afgerijpt. Ja, we gaan even inzoomen op de hoek. Ja, Oké. Ja. hoeknaad heeft mijn collega gedaan, Arie. Nou, dan gaan we even naar... Maar geen waterpas, dat is niet nodig. Nee, want Moet dit een timmerman ook hebben? die had als ik ja goed dat hij zelf een waterpas had. Ja, dat een mag timmerman ja. ook moet je hebben. Ja. Dus hij is wel geheel naar mijn huis. Oké. In ieder geval, ik geef dus nu een demonstratie afpleiten van een mond. Oké. Met een egale ondergrond. Oké. Hier, dit is een egale ondergrond. Ja, dat is gewoon... Dat is een leerling van mij daar. Oh, dat is een leerling. Ja, dat wordt later. Oké. Goedemorgen. En dat moet je erbij hoor. Oké. Ik heb die advocaat geworden en dan pas het, ja? Ja, ja. Dan wordt dus hoe blijft je af Met spachtelpoet. met spachtelpoet, Ja. een rijtje in je rechterhand en een bord in je linkerhand. Oké. Nou. De ondergrond moet heel vlak zijn. Ik ben benieuwd. Zo mogelijk, weet je dat je het zo. Ja, oké. Oké. Pak dus de rij. En wat stelt daar nou net voor? Is dat gewoon om te jennen? Te glad. Oh, te glad. Ruw maken. Oké, dus de ruw maken. Dus je zet dus op. Ja. Dus met je rij. Met je maar rijden. Met je rechterhand. Probeer je uit je schouders. Maak je eerst om 2 à 3 bewegingen. En dan voel je los. Ga je 1 trap hoger. Dan zet je hem op. Ja? Ja. Ja? Oké. Dus dat is met 1 beweging zet je hem op. We gaan even inzoomen. Oké. Dat spul heb je nog. Ja? En probeer dus, ja, eigenlijk op de muur. Op de muur te zetten. Oké. Ja? Als eenmaal op de muur. Ja? Dan pak je je rijtje weer. En dan Ja. rijtje, ik heb dat gezien bij iemand anders. Voor mij van links naar rechts. Oké, van links naar rechts. Van links naar rechts. Van links naar rechts. Oké. Oké, wat was het We nou? gaan het even proberen. Dus voor mij is het zo. Van laag naar hoog? Zo. Het is van laag naar hoog? Ja. Oké. Of van hoog naar laag? We hebben hoog naar laag. Toch? Oké, ja ja. Oké. Dan gaan we mee bezig met het afleiden. Het afluisteren, Het ja. blijft 2 mm. Ja. Het is niet op kleur, dus het is gewoon, ja. Ja. Nou, in dit geval is de ondergrond dus niet egaal vlak. Oké. Maar dat ziet u. Zie je? Ja, ja. Normaal moet het gewoon heel snel en makkelijk kunnen. Ja ja. Maar nu zit het een beetje tegen. Ja, Dus ik moet toch... had het omdat jij leerling bent natuurlijk. Nee, dat moet jij weten. Oké, ja, dan weet ik het wel. Dus je gaat dus van omlaag naar omhoog. Omlaag, omhoog. Oké, dus omlaag, omhoog. Nou ja. Nou ja. Ja, en dan moet je dus proberen. Dus die aanzetten, dan mag je wel hebben, maar dan moet je wel een schilder hebben die ook gaat schuren. De schuur. Oké, een schuur. Dus je mag best een streep trekken. Ja! Dat mag makkelijk weten. En Dan gewoon- moet je op de boterkaart een ei spelen. Oké. Oh, en dan maakt helemaal niks uit. Nee. Oké. Want het wordt toch wit. Ja? Het Kijk, wordt wit. Dus, als je het ziet, Ja, ik zie het. kijk, eigenlijk, Het is van links naar rechts en rechts naar links. Met een bord. ja, Oké. zie je? Uit de vloer in de beweging. Ja. Ja, het begint ook te lijken. Ja, het begint te lijken met de... Ik vind het nog wel aardig hobbelig eigenlijk, maar dat maakt niet uit. Van links Naar rechts. naar beneden. Van links naar rechts, oké. Maar, Boterkaart naar ei gaat nog steeds op. dit is eigenlijk de eerste keer dat je het afpleistert. Oké. En dan ben jij leermeester. Dan ben jij leermeester. Ja. Oké. Dan ga je niet op de hoek. Je bent leerling, maar je bent wel leermeester. Ja. Oké. Boerenlandstukken door bedrijf uit Geldermalsen. Oké. Werken. Ja.
We hebben een hechtploegje, we hebben Arie erbij, die heel graag in de beveiliging. Arie, oké. En wie is dat? Arie? Althans in principe. Oh, in principe? Wat zit je nou te lachen? Heb je het... Zetten dit op YouTube? Ja, zeker. Dus nogmaals, dan zet je je stijger. Je stijger? Oké. Dat is even inzoomen natuurlijk, want dat is een mooie stijger. Oh. Nee, dat is heel makkelijk, hè? Oké. Dat heb je de wand aan de bovenkant gehad. Ja. Dan pak je een vierplein van 2 mm. Ja. Van de tricolief. Ja. Die gooi je dus waar je moet smeren. Oh, die moet je erop gooien? Ja, dus, zie je dat? Oh ja, zo kun je dat doen. Oh ja. Dan ga je op je knieën. Op je knieën? Weet je? Oh, daar hou je wel een beetje van. En dan mag je ook eigenlijk liggen doen. Oh, liggen. Dus moet je eigenlijk let je benen zitten. Ah, oké. Oh, dus pistoeken is gewoon liggend werk. Lichtwerk. Lichtwerk. Oké. Ja, je hebt het vuurwerk Ja? en lichtwerk. Oké. Huh. Mensen mogen bellen voor klusjes. Ja. Stuur ik altijd alle typen door. Ja. Voor lichtwerk in ieder geval wel. Ja. Als het geen lichtwerk is, dus waar een stekelblok komt of zo, dan het hoeft niet haak, dan moeten ze mij dus bellen. Oké. Dus als het krom en recht moet zijn, dan bellen ze jou. Dus gewoon kromhoeken. Kromhoeken. Oké. Dus als je voor restauraties door hebt. Ja, oké. Ja. Het enige wat mij goed inzijgt natuurlijk, ja, in de monumenten gebeuren, zo maar particuliere wereldje, daar moet je echt afsmeren hebben. Ah, afsmeren. Die zullen in de nieuwbouw zitten. Oké. En dat zijn de beste stucadoors. Dat zijn vaak de beste stukken door. Oké. Ja. Dus wat ik wil laten zien, is dat je... Kijk, strepen, maar wij hebben een topschilder hier. Oké. Je schuurt alles weg. Alles? Alles. En hoe oud is de schilder? 73. Ah, 73. Oké. Maar vakmannetje dus. Ja, hij Oh, vaker wel. Had je afgestoken een vrouw? Ik denk wel. Oh, hoezo denk je dat wel? Dat weet je niet zeker. Ja, nou, ik wil wel een beetje of mijn collega het is, of het is schilder. Oké. Dat is die schilder, dat is die Arie. Ja. Hij heeft altijd in het programma gezeten bij Jens. Oké. En daar heeft ontslag gekregen. Ja. Die is bij Boelmans bedrijf uit Gelderland, Henk. Ja. Die heeft hem netjes in dienst genomen. Die heeft geïnvesteerd in hem. Oké. En bedrijfsbusje en zo. En op een gegeven moment heeft hij diploma gehaald. Ja. Voor mij voor leerlingscadeau. In ieder geval. Ja, gewoon even vragen tussendoor. Waarom moet je nou lachen? Kijk. Als je het over Arie hebt. Arie is een lachwekkend persoon. Oké. Arie is eigenlijk een meisje. Gefeliciteerd, Arie. Niet zo of ophangen. Sta je nog op? Ja, zeker. Kijk nou, Arie. Die heeft een... Die lijkt op een maat van mij van het sportgebied. Hey, ik hang nou op, hoor. Nee. Wat? Nee. Ga ik je goed praten over mij? Over het vak maken? Ja, nee, over het vak. Oké, stel maar. Ben je homo? Nee, we gaan naar het vierplein. 2 mm. Hij geeft geen antwoord, maar wat hij aan. Strikolied. Oké. Ja? Dan pak je dus Dat staat echt strikolied. Dan pak je dus weer met je bord. Ja. Gooi je hem op je rij. Oké, op mijn rijden. Oké. Nu heb ik ze leren rijden bij Jong Klein. Dat is een autobedrijfschool. Heb ik dat leren rijden. Ja. Oké. Dus je hebt geleerd, dus je moet het normaal opgooien, maar je kunt ook aanlopen doen. Aanlopen doen. Eigenlijk, weet je, zo'n atletiek, weet je wel. Ja? Die staan er zo, maar Ja. de eigenlijk staan dus op de hiphop manier. Oké. En dan tellen ze het af. Dus dan moet je het aftellen natuurlijk. Ja. Ik sta in de hiphop niet. Af. Oh, wat? Huh? Kijk, dan kom je eraan. Ja. Dan ren je eraan. Slow motion.
Ja? Oké. Dan gooi Dat is je... gewoon een stiekem een lijntje laten. Oké, hij blijft gewoon plakken. Ja, je kunt het alleen maar om meer los te krijgen. Ja. Maar dan moet je met dat stukje door. Ja. Als je helpt, dan kunnen we aanleggen de rijen af. Nou, dan gaan we... Even kijken, van het plafond, hè. 1, 2. 2. Zo. Dat is mooi. Dat is een hele eierkoek eten. Oh, is dat stukje door? Ja. Jezus, wat mooi. Nou, oké. Dit komt hopelijk op YouTube. Dit zeker. Dus, nou, Atta, ik zou zeggen bedankt voor de interview. En zo is het geld, dat krijg je niet. Maar maakt niet uit. Dus, oké. Doei!